So, and that one taki you ready bakka. Dat we bigge bar vanaf post E. De Mark, Wall Street, MSD, zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad, zodat het op den bos. Brandweerlieden in Akazerne, de handlanger, vakman, bouwvakker, de comité aannemer, de bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Da hira, Danny, nanga Lilian, na ABS Quata, de comité. Sa subscribe, dat pa YouTube channel en de follow, de kologies. Bekijken, weet je. Na a decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de decalogische wetenschappen. Master in decalogie. AKA gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tabadek. En na highly isolasi like van de Rastafari bij barbecue kabalebe. Want in kabareken taki Suriname had een tijdje een Rasta seizoen. Nee, even koelen kunnen mensen en volg ontwikkeling in akonder die zien. Kijk, je weet, wat artiest zingen wat model poku. Dat plotseling alle artiesten zingen asem poku dat. Je weet, die Damaru King of Love songs begin zingen over een Mirosu. Sabi toch een lobby poku plotseling heerser naam bij verliefd. Zo, hoe sabat dat in de talk show alle artiesten. Wel, ik kan berekenen dat dit aan een Rasta seizoen. Maar de Surinaamse Rastafarian Vereniging, Federatie van Rastafarians, vragen om een regulier gebruik van cannabis bij hun religieuze culturele activiteiten. Zo. Zij willen ook een stuk grond dat gebruikt kan worden voor de agrarische productie ter ondersteuning van het door de regering voorgenomen microproject. Want ik kan berekenen dat they want to be the ganja farmers. Zo. Eenmaal je tak over a industriële hennep, dat ko tak to ook voor a culturele hennep. Zo. Highly zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Het bestuur van de Rastafarian Vereniging, onder voorzitterschap van Adolf Ketty, heeft de wensen van de groep voorgebracht bij de halve meneer voor de eerste keer. De VP, er is gesproken en ook diverse plannen van de federatie op kort, midden en lang termijn zijn uitgelegd en voorgehouden aan de halve meneer voor de eerste keer. Zo. Dus die stukken a foto's aan meki, dat ageert leki. A VP, ano a rasta sign aan mij meki, na bijna ma anu gratis na rasta is ora mata. Hey rasta man, hold up man, we aan gaan man. Zo jij. Jij leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En wis i dofu ye yere. Wis i breni ye shi. Even een shie vier tak was hanobung. Want im geberekend tak is de in dek en a hoogste college van social media. Dat u hoor een meeting voor kan tak naar de verschillende actoren in afvolk. Bedoel, door afvolk, ja, je begrijpt wat ik bedoel toch. Dus maar tapa dek ze participeer in dek en a. Dat koshina is het ook werkelijk. En dan tak na next no fout. Maar wat zijn kan lukken fout in deze zaal. Uitgebreid tot in de finesses. Want dat ook een actie mevrouw Safira Yesrun. Dat feit kan brokka sandisi in decalogische termen. Kom je des maar TAD tapadek. Zij Volvo, attack luister in Chatorizo. Je mag niet door rood rijden. Dat weet je, oké? Je hoeft dat boek van instructeur Polak eerst te gaan kopen om dat te weten. Maar als je het niet weet, koop toch dat boek, dat lees je voor de zekerheid. Ik kan die Bayare boys, die Baya boeken toe. Maar als je door rood rijdt, bega je gelijk een verkeersovertreding. Kan de MSD kan corrigeren me nou
overtreding of een misdrijf. Je hebt misabi toch? Nee, maar dat na dekologie. Sabi toch dat na tapat dek. Want if a fout of de MSD dan me dekologie dan no ze zegt dat je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Maar in gebruik Kentucky tap een handeling dat het rijden door rood volgt er een sanctie. Je weet toch waarom? Oké, ano in wa aksa. Maar de Arki, zie, luister, hoor, kijk, begrijp, staver, volvo en lees a teken. Zij gebeuren in een specifiek geval. Doordat eigenlijk Jeremia, dat kwam wet ook komen te wanen, wat initiatiefwet, komende van Amsat Abdul, de fractieleider van de Nationale Democratische Partij. Dat man geeft aan dat eigenlijk een wet is kon voor voorkom een misinterpretatie dat eigenlijk een wet is dat als het de NDP-wet moet zijn, dan laat het de NDP-wet zijn. Want de NDP heeft vaker voor dingen gestemd waarvoor die andere mensen niet hebben gestemd. En ze rijden ook over die bruggen, rijden ook over... Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar ik betekent in dek en A. Dat is een vier jaar die een voorbeeld tak stel je voor. Je rijdt door rood. Maar plotseling Jeremia. Tak een rood stoplicht bent dappen. Dat is koud stop je daar. Tak wacht. Even tuim. Dat is Senwa Mango. Met schroevendraaier en al. Dan mijn Lusa heer stoplicht. Puru. Heer verkeerslicht. We bedoel. Puru. Dat is koud. Maar er is geen enkel verkeerslicht daar. Wat bedoelt ik heb door rood gereden? Zo. Want if you kenki a wet, dat een wet en let erop te een wet dat u mag niet door rood rijden en de straf daarop is je bad zo. Maar nu a straf no de. Dus na goede reep zei hij oké, yes sir. U bent door rood gereden? Ja. U weet dat die mag toch? Ja. Wat gaat u doen? Next. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus dat hem geberekend. Dat if Atori a walk like a champion in een model dat hij dan een Orno Bundesliga. Maar naar zeggen van de fractieleider van de Nationale Democratische Partij. Amsat Sabul. Zuiver, Abdul, dan worden de druiven niet zuur voor de fractie van de NDP. Want dan maak ik een berekening en tak nee, er komt geen Defali. Nee, ik bedoel, de wet is niet overschreden. Het is niet overschreden, want er was al een andere partij toch? De strijd no sa vrede, de no be vrede. De mechara ankla gwa pigba. En toen pig beluku si, kijk en Volvo. Een taxibedrijf dat het niet is overschreden, maar naar zeggen voor Anthony Karam, dat een man legt alle de theorie voor na APG en de APG Kisagi Awan die geeft aan dat if you look at via een oogpunt dizzy, dan is het niet overtreden. Dus dan heb je in Atori dat hij dat strijd nog een laya bal. Maar dan heb je dat nego om suma laya bal. Als hij nego om tak even waka, even tormus taki, dan lijkt van lyrics blam. Dan een Moses B. Ze zongen die tune, hoe heet het weer? Tak van de Sam, de show. En toen ook Jeremia, tak a VHP fractie nou. Dan kan er alweer de man doen aangifte. Dus dadelijk moeten we niet schrikken toegeren. De procureur-generaal verzoekt opsporing, aanhouding en voorgeleiding van de minister. Goefnaat, je weet ja, signalement. Hij is lenend, voorzichtig, hij leent bij iedereen. Zo. Dus dat betekent, als je deze verdachte ziet, probeer hem niet aan te houden. Want in een heraanhouding, aan mij zoek of Lena boeitek naar school toe bij. Bij aan mij tegen school toe dat, je kies rente. Nee, we onderschatten dat. Ja, tof, wow, zo. Dus hem gebreken dat hij mijn actie, meneer Amsat Abdul. Dat if aan mij mek en druk, dat dadelijk aan mijn abif zijn bel te goed. Is op de one die stok, aan mijn abif save the house. Tef kabawalo sigaret abif Dorothy. Van waka, waar is hij? Look on hij zelf bas gaan aan telefoon. Bezig jong. Kan je nog? Ja, de mo, zijn papa sigaret, drie boeken vloei. Je begrijpt wat ik bedoel zo. Want ik bereik taki aan 19. Maar hebben over een minister heel mooi. Je begrijpt wie ik bedoel. Van financiën. Zijn eigenlijk nono de moest stellen want ik kan kokolo. Una sap ete even naar Def Jam oude. Hoe weet je nog niet of naar Devil Keizerstraat demo bonka man. Kan je demo bonka in dat petaf leidt. We moeten nog zien. Maar ik gebrek hem tak je demo actie Amsat Abdul. Maakt u zich druk attack? Nee. Helemaal niet zo. Dus de druiven worden nog niet zuur voor de NDP-fractie. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En hij zegt, minnaar en next.
Wie aan het woord? Het is de minister van Justitie en Politie. Stuart getrouwd dat no man ekote mi next. Misap dape lek mi bakasaka. Une kof jazz no man en model. So. En dan me maar voor go to buy, bang, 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 go to buy, tapaka de la pena VCB. Naar zeggen voor een minister, voor justitie en politie, die jullie heel goed kent. Want ama roka in zee, ama shifu in zee, zijn sadoro zee, ama sapoti suma ede in een go to buy model. Nanga suma abipkin so langa vinger et na pas zee, e pot af en toe een artikel 372, wel lezen tekeningen en volvoer met taxibedrijf. Zo. Waar im gebreken taki. Daar zeggen voor een minister getrouw. Dan mag geef aan dat het geen sens de bedoeling is. Dat de man kon jazz een model. Dat de mij bij go to buy continental. Want naar zeggen voor een minister. Dan mag er lezen tekenen decologisch. Isabatori toch. Vos je geboren abendekba. Hino man tape win samsa. Want peser man de bay manetba. En pe den bay man de ser mij de ledja. Zo. De man tapaka de Sabrina samen taxibedrijf. Zodra er een vraag is voor een bepaald product of een bepaalde dienst, gaat er altijd een handel ontstaan. Zo. If you scherp tapakade dat jullie dekkelist moest maar lees alle mogelijkheden sa you abi waar er een handel is, waar er iets verdiend kan worden. Dat na alibi tapadek. Zo. Dus zo is je tak minister getrouw. Ook to sabadek want amas gaat zijn en tapu. Dus dat is geen sens de bedoeling. Dat we koef kafas verder pegide man. Zij bij en ser den go to. Maar het gaat erom de man zij hangen erbij. Zij mek asan edeso. Tak de umas mannen maar wakap sa vrij. Je leest tekening en Volvo. En a feit dat no de was codepost erape. Naf gaan der a veiligheid moro dape. Want ik gebreken a uitruktijd. Voor Keizerstraat kom je dape a hoofdpunt voor VCB. Na long die lala fos wa wagi wan Dorothy. En vaak weer mia. Dat san ik gebeurt dape. Tap a uku. En hij heeft het niet te maken met die heren die daar staan. Want nergens, nooit heeft de minister gezegd dat de man a crimineri bradiskopu. If jullie zo aan zijn waar de uitlaat praat. Deze uitlaat naar gassen je kiezen. We krijgen toch schadelijke stoffen. Zo. Je leest tekening en Volvo. Tap. Dek. Wel, im kabareken taki. Mi kies een filmpje. Nou, me lukken voor pagina nieuws. Dan tak wakti. We leven in een moderne tijd. Wanneer wat gezegd wordt dat je niet begrijpt, dan go googling. If you listen Google, dan YouTubing. Want dikwijls is er genoeg informatie. We leven in een heel andere tijd. Nog een voer don discussie naar man. Je kan heel snel alle informatie hebben. Zo. Want Miko Jeremia, dat de mij mek den druk. Want hier taki uroko ne kirisma. Nou voorzichtig. Want onvoorzichtig uroko. Hoewel kan kier you op lang termijn. Zo no koti scheen. Arki, zie. Luister, hoor, kijk. Begrijp en staan voor. I go over authority voor asbest. En asbest, if je naar Pokémon, dan zegt de Astrid. Is dat weer best market? Is dat weer je geeft oké, sure. Dit is Pokémon lezen tekening ba. Maar, terwijl ik over asbest, alatuka wang, dan hebben over een schadelijke stof. Ze zijn eigenlijk nog best schadelijk, maar die gebruiken vroeger veel in de bouw in de naoorlogse jaren. Want Milik Dekkeloog go zoeken informatie tak maar als men wist dat het zo gevaarlijk asande, waarom heeft men het gebruikt? Nee, het was een heel goed isolatiemiddel tegen chemicaliën en werd daarom frequenter gebruikt in de bouw. Zo. Je verstand? Nee, in begrijp, zeiden met asbest nou een gevaar. Te plak of drukpot nieuw naar een gebouw en een vorm nou een keer gevaar. Maar zolang je kon ouro in de tijd en de man tak je kon ouro maar je kon kouru. Maar het heeft je kon ouro en je pierlijk van voru. Want je berekent dat naar lekva. Ja, een vliegveld bepaalde maar een maatje vliegveld heb je toch. Bepaalde maar kies een vliegveld naar precies zo asbest en creëren eigen vliegveld. En dan komen er stofdeeltjes los voor asbest. Dat is zo. Wel, het gaat niet om boombiggie stofwolk die je ziet. Maar microscopisch klein en dan aan mij zweef gewoon je ademing. En is dat like Libisch maar in een luchtfilter.
Na alasan na langa ini-inlat maniful ay doro so. En hem gebruiken daki. Dan de microscopisch kleine deeltjes die en doordat die tap ding longen in de longen via naar de hart. En dus in begrijpen nou hier biologische uitleg weet je. Maar de zeker dat mevrouw Botsen daar of zo dat je moest ver architect. Ja juf, tuurlijk. O oplet Bundesliga. En hem gebruiken dat doordat hij de vezels die penetreert psa. Go door a want fu along. Doordat na a borskas pe de mij go fasi. En alle liste along e adem in en uit. De maka e jukuboro. Wat door steeds als kind dat e soro en soro moro. Soro e bigi water en tefke ba along no ma beweeg moro. En dan je kies wan vorm fu kanker. Sa jammer genoeg e mektaki. De matakuroko ne kirisma. Maar op kort termijn niet, maar lang termijn onvoorzichtig wel. Daarom ik gelijk me begrijp a krantenkop die missie. Taki de massa euroko na pena ROGB. Sa emek de ernstig druk nanga. Fawaka we poer asbest plaats anga anu e bonk naki. We kom begin tegi amandi hara plat lusu. Isap omem chimpis asbest you adem in ba. No de so wens. A plat die bonga grong. Onderweg ga grong alla de loslopende vezels sabende. Begep salek Airwolf gewoon microscopisch klein. Zo. En dat de afvalentino. Dat door het aan mijn naktapa grong. Ai priet ai bos. Ai panja opnieuw. Wallo stofdeeltjes e kon vrij bakken. En a wind is hij wide ROGB ligt langs een rivier. Het is lekker winderig. Dus iedereen daar is getrakteerd op wat gratis asbest met complimenten. Zo, zeggen jullie dankjewel nou. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus daarom is het belangrijk dat u tek alle informatie. En Sabrina precies hoe er correct moet worden gewerkt wanneer het gaat om asbest. Dat je moet tek aan nodige voorzorg. Amantapa dakdape. Bigi weer one mondkap. Amana grong. Mondkap gelijk zo. Bijna alle de personeelsleden dat bij ROGB noemde naar bijna like Mortal Kombat ninjas ubemwaka. Allemaal maar voor tapu die pa. Die ene is reden, die ene. Je begrijpt wat ik bedoel. Zo, dan ben je reptile. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En is de to the point in gebruiken brandvermelding verplicht dan een trange panel ben dat voor brokasan helemaal commit aan volksmuziekschool. Want in gebruiken tak kan de je twijfel. Maar in gebruiken in alibi you schrijf op een leningen plafond. Dan want tak a bedrag tanga zij kan go. En we bespreking ba in dekken na. Bij wat maar zij roken na bank bij goa voorbeeld tak nee. Na tanga zo'n sentiment voor je inkomen. You kan besteden omdat dat naar je terugbetaalcapaciteit. Zo. Je leest haar tekening omdat je vindt. Dus if je nou leest haar tekening en in een begrijping. Als je niet snapt waar het om gaat in jouw eigen leven. Want ik een voorbeeld naar je schrijfje. Verbeter de wereld. Begin bij jezelf. Begrijp iets beter. Check het bij jezelf. Check het bij jezelf. Zo. If you vindt dus alleen dat was sentiment. Stel je voor. Want je naar een vrouwencentrum Euroko. Je verdient 2500 vrouwencentrum. Ook toen ik je zing 2500. Op een gegeven moment vrouwencentrum stop roko. Dekke Willem zingt. Dat aan inkomen voor no saka sulu komit 2500. Rara, wat ga je doen? Je eigen situatie. Zou je doen? Je lindert een sentiment maandelijks bij voor ukantang libita pa tempo. Zo bij libika balebo. Zo. Huiswerk voor jezelf. Dus dat im geberekend taki. Dat in a kwestie disi. Dat den deskundige in to the point. Brokasan kong mek usabrina. Taki ano an new modo. So ano an new modo. Abepsa wale sigba. Abepsa wale sigba. And the man tak when the music is nice. We play it twice. But you know that producer name not nice. So why would we want to do this twice? Like van Stephen Alpha isi ben broka sankong ba. Dat eigenlijk asanliku een herhaling. Taki, akina display bawa lazy. Usap tak bij nou dede in a trailer. Maar hem gebreken taki a veerkracht voor a bevolking. Dat ook toe bij de rode draad is dit door to the point. Voor saka bribi ja volk. Mek alles makan Sabrina precies. Tak daarna Fred Derby. Daarna mek den druk de Surinaamse gemeenschap heeft eerder al veerkracht getoond. Dus heb je toch une benima une boygi. Nee we anga une soigi. Sa.
We ben niet maar une boygi. Zo. Une baba une soigi. Nee, we zijn geen soigi popos, begrijp je. We zijn flinke jongens. Dus gemeenschap, it bounce back. Dus dem gebreken dat ook toe bij de apis voor een rode draad er doorheen. Voor sakabribiga volk. Voor nog gebreken tak alasan. La sioro. Maar kabalebo zo. Maar wacht nou, je had verschillende fracties. Ook Stree was aanwezig. Zeer pittige vragen die gesteld zijn. We hadden ook Loni erbij. Sophia, van Sophia's Lust. Ja, zuiver. En ook toe actie elke keer. Telkens. Vraag ze naar die jaarrekeningen van de centrale bank. Zo. Je lasertekening en Volvo. Decologisch bekeken. And let's be a little more vriendelijk to our tourists we have in this country. ¿Cómo estás? Sabi toch? Nee, ubigi oefenen baka. Vamos locos, bano batos locos. Vamos amigos, toen der tijd. Zo. Wie kent juffrouw Snow nog van de Wim Bos Verschuurschool? Die dames van Las Colitas Afablos Estrellos. En ja, die jongens van Los Colitos. Lafis Kartel, toen der tijd. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en staver. Naar zeggen voor Stephen Sang, a.k.a. Kung Lao van Mortal Kombat. De oom van Liu Kang, denk ik. Wel, hem gebreken, hij is de minister van HI, Business Story. Komt ook uit de Kamer van Koophandel en Fabriekers Amasaba Business. Dus dat hem gebreken aan mag geef aan. Dat nono de man versoepel het toerisme commit I Love SME Suriname. Zie je veel Cubanen? Het zijn toeristen. Zie je veel Dominicanen? Het zijn toeristen. Zie je veel Haitianen? Het zijn toeristen. Zie je veel... We hebben nu een overmate aan toerisme in het land. En dat nasa minister Stephen Sang, a.k.a. Kung Lao, en meldde dat daarom meki make maximaal gebruik voor de mogelijkheden voor verhoog en verdiencapaciteit. Je lasertekening en Volvo. Tapa dek. Wel, im gebreken, je kent die taki €1. Adape im smokkel. Nee, nee, dat is het niet. Men zegt €1 kadap im nyang. Dat is een oud Surinaams gezegde. Maar niet in letterlijke zin van de reporting. Maar im gebreken taki. Een medewerker van de Belastingdienst in het district Kommerwijnen is in de kraag gevat. De kon kiezen zo hetere lekwan chetre. Hij probeerde vermoedelijk een andere te dwingen om smokkelwaar af te staan. De dief pakte de dief en bestal de dief. En not no erg zo. Lekte wa voer was aan voor voer, maar die wa voer maar be voer ook bij de water voer en bakken. Je zou ook hinderlijk als jongen. Jong Saan, je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Hij was met een dienstauto van de belastingen, waarin hij het smokkelwaar liet laden, Dit is nou een justitiële crimineel. Zo. Nee, nou justitiële. Nou belasting. Nou een fiscale crimineel. Ja, zuiver. Zo. Je begrijpt wat ik bedoel. Wel, ik berekend takkie. Het dienstvoertuig met smokkelwaar, tabak, alcohol, wors en zoutvlees zijn in beslag genomen. Hoofdinspecteur George Ranjit Singh bevestigt dat werkelijk Afaselin, Akokolokolo, op een terrein aan de zijstraat voor de Oost-West verbinding meer zorg mee bedoel en wat er met bar alle de mannen kompa dape. Ze er volgt decologie. Momenteel er zijn geberekend taki een eigenaar voor het terrein die met de dape aan de voorzijde a truck bende de mannen kan gaan nou weer. De man leiter vloed a zekere belastingwerker die zie. A fiscale crimineel. Nanga two orga van man. Plus a truckchauffeur. Nanga a eigenaar voor a pand pe a wisi bentai. Na verhoor is de eigenaar die niet eigenaardig bleek te doen weggestuurd. Met geberekend taki. De fiscale crimineel, 2 van zijn vrienden en de truckchauffeur zijn nog in verzekering gesteld. Den kokolo. Je lasertekening en Volvo. Tapa dek. En fina e jep you broko apina. We arkisi luister, hoor, begrijp en verstaan. Finabank breidt diensten uit naar Wanica. Dan groet ik alle mensen daar bij Finabank. Ja, al die dames. Want is dat, ik heb me bijna plat gelachen gisteren in Finabank. No moet je want hoor. Dus ik weet niet als je mag zeggen kort. Laat maar dat je zeggen korte persoon. Je kent die mensen die kort zijn. Ik weet niet als je mag dwerg of ik weet niet hoe je het noemt. Maar die korte mensen. Dus er stond een volwassen, heel korte man met me te praten. Dus de dame bakken abali. En ik dacht, mijn god, kijk zo flink jongen. Hij komt van zijn moeder naar de bank. Van een big.
Je begrijpt wat ik bedoel. Maar dan met baarden maar naar security dappen. Samson Iwan Nangameo. Want ik heb berekend taki. Finabank op een nieuw filiaal. Stilstaan is geen optie. En alle de man tappa kade. Alle de man tappa dek. Alle de dekkelisten. Te kom de man naar onder bong Rotterdam surf sabi. Stilstaan is geen optie. Altijd continu zoeklasel. Constant moet je moeite maken. Is er rust. Te don't tap je bakken. Je begrijpt wat ik bedoel. Maar constant in met moeite in alibi. Je kan make no one diepste, no one seconde. Je begrijpt toch zo. Met deze slogan van Finabank is woensdag door de commercieel directeur Almar Gisbert met trots de opening van het filiaal in het district Wanica verricht met het traditioneel doorknippen voor Alentje DC. Dan berekent dat heeft Finabank officieel 5 filialen. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Fina dicht bij u. Tapadek. En is dat Ouyere sa een hele manier voor de tweede keer tak over Bordeaux. Een president bij taki ten aanzien van een ontmoeting tussen een president de hele manier voor de tweede keer. Na een biggie bravo Romeo Brunswijk dat in gewerkt Bordeaux begeeft aan tak no. Het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Want tefkaba even tak unai moxie morjong. Dat unom taekwondo toe. Isabi toch even unai moxie morjong. Dan een orno petty label. Zo. Maar hem gewerkt de hele manier voor de tweede keer begeeft aan tak luister eigenlijk aan denk ik Bordeaux dat hij net naar oude politiek en uno kan neem Bordeaux kwalijk. Want Bordeaux na toemsi voor verstang. Nee, even. En me, tak dati. Maar hem geberekend taki. Don't mess with the golden boy. Huh? Met je botertanden. Dus hem geberekend taki dan Bordeaux, Hurak Bordeaux, tek one pen. En even neem maar Muel en brief tak naar Bordeaux script. Zo. Reactie Joël Bordeaux Martinez op interview met de president. De president met veel verstand. Zo. Volk van Suriname. De Bordeaux case is een afleidingsmanoeuvre. Want hem geberekend tak de president heeft heel veel verstand. Tot aan de rand, maar hij zit met zoveel problemen. Hoefdraad moet de bak in, omdat hij veel geld heeft geleend, dankzij de president met veel verstand. Dat generaties en generaties het schulden zullen zitten, dat komt door de president met heel veel verstand. De Afobaka stuwdam in de uitverkoop, dankzij de president met heel veel verstand. Je hebt manga echt goed op. Dat meer dan 60 ministers vervangen zijn in een korte periode. Dat geeft weer aan, het is een president. Zo. Chef, opa, volume even geven dat beetje zo. Dat de koers is gegaan van 3,50 en nu gezakt zal worden naar 8,50 om terug te gaan naar 8. Dat komt door de president met zo. Hey, de Caribbean boy low. Ano kabalebo ete. Dat im geberekend tak no de. Door Hezbollah operatie. Im geberekend taki. Wan dealer consroto iwan don deal. Dan zijn een president met zo heel veel verstand. Je leest haar tekening. Dus dat was de reactie van Joël Bordeaux Martinez op wat de president zou hebben aangegeven dat Bordeaux wel heel weinig verstand heeft. Of hij heeft genoeg, maar hij spaart het daar maar door de hemel hij het niet gebruikt. Dan maakt winst, want inruilactie kan die weet, maar nooit. Tja! Je leest haar tekening en Volvo. Ready see. Ben de adekkoloog. Afgestudeerd van Decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Met heel veel verstand. Tapadek.